over 6:30. En ja, ik heb een seintje gekregen van El de Leeuw. Dat is natuurlijk de vriendin van Pieter Timmers. Die zijn dik aan het feest, veronderstel ik. Ik weet het niet, denk je toch. Goedemorgen, El. Goedenacht. Ja, goedenacht is het voor jou natuurlijk, hè. Al dik over 1:00. Zeg, hoe gaat het? Ja, dat is raar. Ja, supergoed natuurlijk, supergoed. Ja, en vertel, hoe heb je het beleefd? Met 1000 emoties. Ik dacht dat Pieter, ik zeg dat hij goed aan het race was. Ik dacht dat hij als 5e aantikte. Het is heel moeilijk om te zien, want het koningsnummer is dan ook kort op elkaar. Ja. Maar ik dacht echt dat als 5e, dacht absoluut niet aan het podium. Ook al scheelt het maar heel weinig. En ik kijk gewoon naar het bord daar hij erop staan, puur om zijn tijd te zien, om in te schatten van heeft hij gezongen wat hij wou zeggen. En dan zie ik gewoon dat hij daar 2e op staat. Dus dat was geschift. Dan ben ik gewoon echt beginnen gele krijt te krijgen. Puur van, niet van blijdschap, maar echt van ongeloof. Van, wat is dit? Ja, dat was surreëel. Altijd als mensen zo beginnen te gillen, dan denk ik, rustig, niet zoveel drama. Even chill. En ik vond het dan gewoon zelf te doen. Ja, ik kan me dat goed voorstellen. Ja, en dan de komende minuten daarna, want je kan niet meteen naar Pieter, denk ik dan. Dan zei ik in het zwembad springen van de tribune. Maar dat vind ik wel niet zo'n goed idee. Ik was er eigenlijk al redelijk snel bij. Ik ben het stadion gewoon doorgelopen door alle security heen. Om hem de vlag te gaan geven. Ook op vraag van BWC en toestanden. Ja. Dus ik ben hem de vlag gaan geven dat hij daarmee kon rondlopen. Dan hebben ze mij mee binnengesmokkeld. Direct in de presszone, waar meteen een persconferentie wordt georganiseerd. Dat zijn zo dingen die Pieter ook niet weet. Hè. Zo, je krijgt nergens een draagdoek door je virus van dit gebeurt er niet. Nee, het overvalt je. Dus dan ben ik mee op die presszone kunnen glippen. Heb ik me naar binnen gesmokkeld. Dus ik heb hem eigenlijk wel, ik denk 10 minuten na het podium, al meteen kunnen zien. En wat was het allereerste dat hij tegen je zei? Ja, flauw idee meer. gewoon, ik weet niet, werd vastgepakt en het begint te huilen. En ik denk dat we niet zo veel hebben gezegd. Gewoon momentje delen. Genieten van een moment. Ja, dat moet je nu vooral nog blijven doen. Hè. Hoe ziet de komende nacht eruit? Feest of bed in? Geen flauw idee. Pieter is nu net naar het Olympisch dorp met de mensen van het Belgisch Olympisch Comité. Je viel om van de honger. Pieter is echt iemand die niet meer ziet meer als die honger heeft. Dus nu gaan die wel iets eten. En dan is het drink hier in het grote comité daar om te posten. En dan komt hij daarna misschien bij mij op mijn appartement slapen. Maar de atletenbussen, die zijn speciale atletenbussen die hier over bepaalde busstroken mogen, die echt voor hen zijn aangelegd. Ja, ik kom af. Die rijden natuurlijk nu niet mee, want alle races zijn gedaan. En gewone taxis die mogen niet op bij mij komen omdat alle straten zijn afgezet voor de spelen. Ah, ja. Dus ze weten gewoon in de praktijk niet wat er nu gaat gebeuren. Ik zie een filmscenario voor mij eigenlijk. Wacht. Ja. Gaat dat nog eens als je wil? Ik zie een filmscenario voor me. Gewoon. Ja, ik zie heel veel voor me. Ja, ik kan me voorstellen. Ik ga je laten, want er zijn mensen die aan je armen zitten trekken, heb ik de indruk. Ja? Absoluut. Ja. Ik moet hier met het voilà. Doe je ding daar, voilà. Geniet ervan. En goed feesten toch ook, hè. Ga er ook maar één drinken. Ja, absoluut. Ja, iedereen heeft iemand hier. Okay. Bedankt dat je even aan de lijn kon komen, hè. Dat is iets. Salut. Tadaa.